Veren, 1809. De troepen van Napoleon maken de dienst uit in het Walcherse kustplaatsje. Maar voor hoe lang nog? Net voor de kust liggen de Engelse troepen voor anker. Ze maken zich op voor de invasie. Nou, als het goed is, delven wij het onderspit. Want de Engelsen komen succesvol aan land. Er zijn nu goed begrepen 130 man in sloepen. En in vroeger tijden, in 1809, zijn er 40.000 aan land gezet. Dat is eigenlijk het begin van de de kentering van de Napoleon hier aan deze kant van het werelddeel. Onder grote publieke belangstelling zetten de Britten de aanval in. Sloepen brengen de Engelse soldaten aan land, waar ze worden onthaald op Frans musket- en kanonvuur. Ja, zag je het? Helemaal uit Engeland. De Engelsen laten zich echter ook niet onbetuigd en langzaam maar zeker, al is dat af en toe nauwelijks te zien door de vele kruiddampen, krijgen de rode jassen de overhand op de kust. Veren is nu onder Brits beheer. Morgen nog een kans voor de Franse soldaten, want dan wordt de invasie nog een keer nagespeeld.